Vandaag maak ik een wandeling rond en door Deventer. Ik begin bij het station en loop door het Rijsterborgheirpark of Singelplantsoen, wat is ontworpen in 1886 door Leonard Anthony Springer. Het park ligt op een deel van de vroegere vestingwerken van Deventer. Rond 1620 waren deze versterkingen buiten de muren van de stad aangelegd. Ik wandel langs de IJssel door het gebied Ossenwaard. Voorheen had dit uiterwaardengebied een puur agrarische bestemming. Nieuwe inzichten in natuurontwikkeling langs de grote rivieren hebben ertoe geleid dat de Ossenwaard vanaf 1993 is veranderd in een natuurontwikkelingsgebied. Het Worplantsoen is buitendijks gelegen park in Deventer. Het is het oudste stadswandelpark van Nederland. In de winter wordt het soms voor korte of langere tijd door de rivier overstroomd. De Worp was al in 1578 langs paden en wegen beplant met bomen. In de 17e eeuw kwamen er steeds meer hoven, tuinen, met tuinhuisjes van wat meer welgestelde Deventer families die zomers de vaak benauwde stad voor enige tijd wilden ontvluchten. Oorspronkelijk lagen deze hoven in de stadsvrijheid ten oosten de stad. Maar doordat Deventer in verband met de 80-jarige oorlog versterkt werd met vestingwerken, moesten de tuinen daar verdwijnen. Pontje Deventer voer al voor de Tweede Wereldoorlog. De 3 gebroeders van Weijen waren destijds exploitanten. In de tijd van de oorlog mochten de gebroeders van de Duitsers echter niet varen. Tot de komst van de nieuwe spoorbrug met loop- en fietsverbinding ging het erg goed. Helaas was het zo dat het pontje in de rode cijfers raakte door de komst van de nieuwe brug, omdat er nu een makkelijke en gratis optie was om de oversteek zelfstandig te voet of te fiets te maken. Echter wist het men toch weer kie te draaien doordat het steeds moeilijk werd om in de binnenstad te parkeren. Hierdoor vaart het pontje nog iedere dag. Deventer maakte in de middeleeuwen deel uit van het Hanseverbond, een belangrijk Noord-Duits handelsnetwerk. Het is een van de oudste steden van Nederland. De plaats staat al in 9e eeuwse bronnen van het bisdom Utrecht vermeld. In een oorkonde uit 877 wordt gesproken over 7 hoeven in Daventer-Portu, de haven Deventer. In 952 wordt Deventer in een schenkingsoorkonde van koning Otto I als stad vermeld. Nadat de plaats in de loop der tijd steeds meer rechten en privileges had verworven, ontving ze in 1123 van keizer Hendrik V de beschikking over de gemeentelijke gronden. Dit wordt door historici beschouwd als het moment van verkrijgen van stadsrechten door de inwoners. De stad heeft het oudste stenen huis, het oudste wandelpark en met de Atheneumbibliotheek ook de oudste wetenschappelijke bibliotheek van Nederland.
De bekendste kerk van Deventer is de Lebuinuskerk, een laatgotische kerk met Romaanse, 11e eeuwse delen en een torenkoepel uit 1613 naar ontwerp van Hendrik de Keizer. Deventer is een bezienswaardige stad met een monumentaal centrum. Het middelpunt van de binnenstad wordt gevormd door de Brink, een langgerekt marktplein omzoomd door bomen en terrassen. Het herbergt diverse monumentale panden en objecten. Een blikvanger op het plein is de Waag, een laatgotisch waaggebouw uit 1528... waar nu Museum de Waag is gehuisvest, het voormalige historisch Museum Deventer. Maar we moeten denk ik deze kant op. Midden op het plein staat de Wilhelmina fontein, die in 1898 bij een Deventer ijzergieterij gemaakt is. De gotische Sint-Nicolaas of Bergkerk met 2 Romaanse westtorens uit circa 1200 staat op het hoogste deel van het middeleeuwse bergkwartier dat op een oude rivierduin gebouwd werd. Deze kerk fungeert als concert- en expositieruimte. Mooi, ik ga even naar kijken.
Deventer kent landelijk bekendheid met het Dickens Festijn. Dit tweedaagse evenement wordt op initiatief van buurtbewoners en middenstanders sinds 1991 gehouden in het weekend voor Kerstmis in het middeleeuwse Bergkwartier, deel van de oude binnenstad van Deventer. Dit is een Engelse lunch.